Maar ook omdat het interesseerde hem niet zoveel. Of de modeontwerper of de modebeeldredactrice tevreden was met de uitkomst. Hij deed vooral wat hij zelf spannend vond. Carole King werd op 9 februari 1942 geboren in Brooklyn, New York City, als Carole Klein. Vandaag bespreek ik een album uit een reeks die nu al 57 albums telt.